Welcome layers, het is de vierde kwartaal. De vierde kwartaal is de maand van oktober, november en december. Deze vierde kwartaal heeft mee te maken met levensverandering. Oké, onverwacht situatie gebeurt in je leven waar huge verandering. Deze situatie gaat heel snel. Dus is zoiets als heel snel is dingen in je leven veranderen, gescheiden. Gescheiden, onverwacht, problematische situatie met familie. En het gaat zo snel, oké? Dus je begint deze kwartaal, je laat de derde kwartaal, je komt in de vierde kwartaal. In de energie van de vierde kwartaal is de 8 van action, is de 8 van staven, snelheid. Dus voor mensen met zaken, dit is best wel goed, is het begin van de kerstperiode, dus dit is wel goed. De 10 van Pentacles, mensen recognize met de maagman en een stiermaak of steenbok jonge person wat ze heeft gedaan. Mensen krijgen inzicht en recognize verandering voor een weeskal en een weeskal family, omdat mensen krijgen inzicht wat is gebeurd. Dus als jullie layers is connected met de weeskal, en jullie layers is in een zwaar financial weervaar vanwege doordat mensen krijgen inzicht dat de weeskal en jullie layers kunnen in some sort of investmentprogramma. Dat is niet goed gelopen. Heel veel mensen hebben heel veel geld verloren. En mensen komt op de stoep bij jullie layers. Nou, jullie layers staan stevig in je schoenen. Jullie layers zit jezelf te beschermd. Je zit je familie te beschermd. En je staat stevig in je schoenen. Nou, in de maand van oktober, jullie layers gaat nou achterkomen dat een weeskal gaf je op dat jij ben degene dat moet de geld even terug gaan betalen. Nou, dit is zeer verschrikkelijk voor jullie layers, omdat je uitkomst voor deze periode is de 7 van staven. 7 van staven is Mars in Leeuw. Mars in Leeuw betekent dat een groot ontploefde momenten kom op voor jullie layers, omdat jullie layers is somehow connected met heel veel geld, familiegeld, is verwijderd. Een weeskal gaf jullie layers op en jullie layers zit nou jezelf te beschermen van deze situatie, omdat heel veel familie komt terug naar jullie layers voor geld. Uiteindelijk, je krijgt bescherming voor je familie, maar hier zie je jullie layers dat de geld dat jullie layers deze weeskal gaf op, dat jullie layers zijn degene dat moet de geld even gaan terugbetalen. Dus soms soort of rechtszaak of conflict of zo met familie en vrienden, komen jullie layers in een groot financieel probleem dat mensen komt naar jou voor geld. Heel veel mensen. En voor jullie layers, eind van oktober, recognize jullie layers. This is a huge probleem waar ik ben terecht in gekomen, waar mensen proberen gewoon mij onder de bos. En het is een situatie waar je bent onder de bos gegooid omdat je bent samen met iemand in zaak gegaan of samen iets gaan doen met iemand en hadden niet de achtergrond van die mensen geweten. En nu ben je in problemen gekomen. Dus je krijgt gewoon een situatie waar je vrouw heb je ook gewoon onderneath de bos gegooid. Nou, ik ken je vrouw, ik ken een vriend, ik ken een kennis dat je had samen in water gegaan. En wat nou gebeurt is dat deze persoon en deze situatie is nou uit de hand gelopen, waar deze persoon gaf jullie layer op dat jullie layers moet best wel deze grote bedrag of heel veel geld gaan terugbetalen. En mensen gaan nou recognize dat jullie als een layer recognize dat je bent gewoon
in de diepte van de waterkokooi. Dus je staat jezelf te beschermen in de maand van oktober. In de maand van november, jullie Leo staan op een issue en een probleem met een stiermaak of steenbokman. Deze man in het verleden had some sort of a problemen. Nou, misschien this is an ex-partner. This is an ex-co-worker. This is an ex. Deze person have some sort of a connectie met jullie Leo in het verleden. En now wat gebeurt is dat deze person komt terug om jou tegen te werken. This is a stiermaak of steenbok person. En je zit jezelf te beschermen van deze persoon. Je staat stevig in je schoenen en je zit je familie jezelf te beschermen van deze persoon, omdat je recognize dat deze persoon have zo een issue, have een probleem met jou. En deze persoon wil nou creëren heel veel chaos voor jou in je wereld. En wat je doet, is dat jullie Leo's besloten om even stevig in je schoenen en je familie te beschermen. Dus nou, daar is een ongelooflijk zakenman. Voor sommigen van jullie is een zakenman, voor sommigen van jullie is je ex, voor sommigen van jullie is iemand dat je hebt zaken gedaan met, maar misschien was het mislukt. Maar deze man komt terug en deze man komt om te creëren chaos voor u en je familie. En je staat stevig in je schoenen om je familie te beschermen van deze mensen. Nou, heel veel van jullie Leo soms soort van verandering als je hebt een weeskal in je familie. Verandering voor deze weeskal. Deze weeskal kunnen connect met een stiermaak of steenbok. Deze zijn zus of broer. Mensen don't recognize dat deze twee personen hebben. Creëer some sort of a probleem. Jullie Leo zit stevig in je schoenen te staan te beschermen jezelf en je familie. Als je gaat naar de maand van december, heel veel van jullie Leo's have some sort of a problematic situatie, either met je vader of met je broer of je zwager of je schoon, je stepbroer of zo. Maar this is a family issue. En deze stepbroer of deze family, je zit stevig in je schoenen te beschermen jezelf. Van deze mensen, omdat als je recognize deze family, ik zie dat sommige van jullie Leo's kaarten richting een stiermaak of steenbok om soms soort van hulp te vragen, om uit some sort of a problematic situatie uit te komen. Dan ik ga even recognize dat je gaat even recognize dat een stiermaak of steenbok persoon, een jonge persoon in close to je leeftijd, was niet zoals de rest. Is so it says you recognize that deze stiermaak of steenbok persoon is de enige persoon dat was eerlijk en oprecht naar jou naartoe. En je gaat naar deze persoon en gaat vragen voor even help. Hoe en wat moet je gaan doen. Dus je recognize dat je zit jezelf om te beschermen, maar je zit ook iemand anders family te beschermen van een situatie waar deze persoon en zijn family, en wat deze persoon en zijn family heeft gedaan, is dat deze persoon is van op de hoog en recognize wat was aan de hand. En deze persoon, ik zie heel veel van jullie Leo's gaat richting family voor de vakantie period in december. En ik zie sommige van jullie Leo's gaat even connecten met een family dat gaat je echt steunen om help je out of some sort of a ontrek situatie dat jullie Leo's is weer trek in gekomen. Dus chaos, en ik zie de energie van de negen van emotie. De energie van de negen van emotie is goed omdat in december is zoals family gaat jullie steunen. And help out of some sort of a problematic situation. Dus je eindigt een year op on a good note. De negen van de bochel is over dat jullie Leo's is now connect en jullie Leo's fully connect met een family. En deze family gaat jullie steunen om uit some sort of a probleem uit te komen. Namaste, tot de volgende keer.